Nationale voorleeslunch. Voorproef Food Battle. Het is vandaag 2 oktober. Dit is het Pela Maasjournaal. Donderdag 1 oktober vond tijdens de Internationale Dag van de Ouderen voor de derde keer de landelijke voorleeslunch plaats. Voor de tweede keer deze nacht is Tuur bang dat Maartje iets zal overkomen. Hij staart ingespannen naar de kelder aan de overkant. Na een paar minuten staat Nijskens weer beneden. Het evenement werd door Stichting Biblionu georganiseerd. Het is de dag van de ouderen, dus de Nationale Dag van de Ouderen. Dus landelijk wordt extra aandacht besteed aan de ouderen. En waarom is er gekozen voor voorlezen? Ook op nationaal niveau wordt voorlezen bij alle leeftijdsgroepen ontzettend gestimuleerd. Al heel jong, van 0 tot 4 doen we er heel veel aandacht aan. Maar ook voor ouderen is gebleken dat hun voorlezen heel goed werkt. Voor ouderen om weer alert te blijven, om erbij te blijven. Want ze het ook heel leuk vinden, dus dat het ook een hele leuke dagbesteding is. Basisschool De Krokodaris ziet het belang van samen zijn met ouderen en heeft hard gewerkt om deze ochtend tot een succes te maken. Om te beginnen hebben de kinderen een aantal keren geoefend met het voorlezen. Kijk, het lezen aan zich is natuurlijk iets, maar het voorlezen wordt natuurlijk een stukje moeilijker. Dus daar hebben ze veel mee geoefend. Kijk, en daarnaast is het voor de kinderen natuurlijk heel belangrijk, het stukje respect naar ouderen. Voor veel kinderen is het de vraag, weten ze wat er in zo'n bejaardenhuis afspeelt? Weten ze wat er in een opvang als deze afspeelt? Dus ook om dat stukje inzichtelijk te krijgen voor de kinderen, daar hebben we aandacht aan besteed. Zowel jong als oud vonden het prettig om mee te doen. Ik vind het wel leuk. Ik vond het leuk. Ja, dit is wat anders dan aan het werken. Heel leuk. Het is gewoon leuk om voor oudere mensen voor te lezen. Je kan hun ook een pleziertje doen. Het is leuk om aan de ouderen te lezen. En hun vinden dat ook leuk. Dus ja. Wat heb je voorgelezen voor de ouderen? Het leven van Loser, geen paniek. Er zijn meerdere delen, dus kunnen jullie ook lezen. En hoe vonden de mensen het? Ja, goed. We gingen klappen en ik kreeg ook complimenten. En ik vond het ook leuk om het zelf te lezen. En ik doe het ook voor de lol. Nou, ik heb heel hard geoefend. Met mijn moeder. Bijvoorbeeld dat zij een bejaard was en dat zal ik voor haar lezen. En dat ik heel goed zal voorbereiden om een boek te lezen. Dus eigenlijk zou je willen zeggen tegen de ouderen van ga eens wat meer lezen. Ja. Maar dat is nou juist zo moeilijk. Daarom lezen wij het voor. En het is leuk voor hen. Want anders hebben we niks te doen. Deelnemers en ook Biblionu zien het voorlezen graag een vervolg krijgen. Hoe denkt u erover om dat te organiseren in de toekomst? We hebben nu dus in het kader van deze dag een nationale voorleeslunch. Hier is dan een koffie met fly. Maar we zoeken naar de mogelijkheden om net als bij de jongeren een structurele voorziening te maken voor het voorlezen met ouderen. Hoe we dat moeten gaan invullen weten we nog niet hoor. Maar het blijkt goed te werken, dus daar willen we wel graag aan werken. En vind je het leuk om het nog een keer te doen? Ja, vind ik wel leuk om voor hen te lezen. Ja, dat mag ik best een keer. Ja. Na het voorlezen door de leerlingen van basisschool De Krokodaris was het gezellig napraten over boeken en de lagere schooltijd van vroeger en nu. Onbewust verspillen we aardig wat voedsel. Omdat niet iedereen zich hiervan bewust is, organiseert de gemeente dit jaar een food battle in Venray. Samen met lokale supermarkten wordt de campagne gestart om inwoners bewust te maken. Minder verspillen betekent namelijk meer besparen en dat is ook een van de redenen waarom deze actie gestart wordt volgens wethouder Busser. Ja, dat is een heel belangrijk thema. Niet alleen vanwege de tekorten in grote delen van de wereld aan voedsel, maar ook omdat je daar gewoon simpelweg geld mee kunt besparen. Iedere burger, iedere inwoner in Nederland gooit gemiddeld voor zo'n 50 kilo voedsel per jaar weg. En dat betekent dat je gauw al €150 de vuilnisbak inkiepert. Nou, daar kun je wat aan doen. Daar zou je op kunnen besparen. Dat is ook in eerdere food battles uitgewezen. Dat je daar zo gauw een 20 tot 40% met de juiste aanpak op kunt besparen. Eerdere battles, die sinds 2012 worden gehouden, lieten zien dat deelnemers na 3 weken minimaal 20% minder verspillen.
Dit resultaat komt uiteraard niet zomaar aanwaaien. De deelnemer moet er wel wat voor doen. Het dagboek goed bij te houden, de tips op te volgen. Dan ga je als vanzelf gewoon beter op je voeding letten, op de bereiding daarvan. En ga je dus ook opletten bij wat je koopt, wat je kookt en wat je bewaart. En daar kan ik nog wel iets op toelichten. Want slimmer kopen, dat is bijvoorbeeld volgens receptuur werken. En als je volgens receptuur werkt, dan koop je ook precies de hoeveelheden die je nodig hebt. Vervolgens kun je via dat receptuur ook bereiden, dus slim koken. Nou, en dan kun je ook als je slim bent van tevoren bekijken wat je met eventuele restjes doet. Dus een gerecht bedenken voor de volgende dag waar je die restjes in kunt verwerken. Nou, en om die restjes goed te kunnen verwerken, hoort ook slim bewaren erbij. Van hoe bewaar ik nou de dingen dat ze op een goede manier ook een tijdje houdbaar blijven en voor die restverwerking in aanmerking komen. Nou, dat soort tips, dat kun je verwachten van Wageningen Universiteit. De stand werd goed bezocht. Door te fietsen konden de bezoekers hun eigen shake maken en door de standmedewerkers werd informatie aangereikt aan geïnteresseerden. Wat vindt u van een dergelijke campagne tegen voedselverspilling? Dat is een goed concept. Ja. Waarom? Omdat er heel veel weggegooid wordt iedere dag in de container. Bent u zich bewust dat er 50 kilo per persoon per jaar wordt weggegooid? Nee, dat is best wel veel. Maar ja, ik hoor laatst wel van vanwege de flyeractie die we in de bus kregen. De Food Battle wordt gehouden van 9 tot en met 29 november en men kan zich aanmelden via de gemeentesite. Tot zover dit Pelemajournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Zaterdagavond om 7 uur is er een nieuwe aflevering van Venray van Toen. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht wordt het met 3 graden fris. Overdag is er bewolking en tijdens opklaringen kan het kwik oplopen naar 19 graden. Ook zondag wordt het zo'n 19 graden en zal er meer sluierbewolking zijn. Het blijft dit weekend overwegend droog. Een fijn en zonnig weekend en tot dinsdag.